En hoe is het eigenlijk mogelijk dat we inmiddels 20 miljoen hebben besteed aan dit project en dat er dus op dit moment niets ligt? De N65 is al tientallen jaren een doorn in het oog van de Vughtse en Helvoortse gemeenschap. Het Rijk, de provincie en de gemeente houden vast aan de komst van een verdiepte snelweg met 3 ongelijkvloerse kruisingen. De belangengroepen willen een andere oplossing voor de overlast van de N65. Wij verschillen daarin van mening dat de conclusies van alle onderzoeken aangeven dat moet je dus niet willen. En om een of andere voor ons onverklaarbare reden houdt de gemeente daaraan vast. En we denken dat dat iets te maken heeft met het verleden. Dat ze toch willen uitleggen dat het toch wel een goed plan was. Nee, het is geen goed plan. Het is niet voor niks dat het door de Raad van State vorig jaar is afgewezen. Eigenlijk was het wel logisch dat het afgekeurd zou worden omdat de stikstofnorm niet gehaald zou worden. En eigenlijk zie je dat het rapport is opzichtig bezig om dan toch deze variant door te duwen. Maar het blijkt niet te kunnen vanwege de stikstof, maar ook financieel. Volgens Samen voor Vught en Vught Participeert is er te weinig aandacht geweest voor een oplossing die Vught echt helpt. Wat hier gebeurt is dat er een commissie achter gesloten deuren is gaan zitten en alleen heeft gekeken naar allerlei modelletjes. En vergeten is te kijken naar wat er eigenlijk in Vught speelt. En dat is eigenlijk ook wat wij een beetje tegen onze wethouder aan willen houden. Wordt wel gekeken naar de bewoners van Vught, want wij in Vught willen geen snelweg hier door Vught. Terwijl de Rijkswaterstaat daarop aanstuurt. Samen voor Vught presenteerde eerder dit jaar een alternatief voor de N65, de Parkweg 65. Daar is niks mee gedaan, tot hun grote ontzetting. Er wordt alleen maar gekeken naar verkeersbewegingen. Er wordt ook gedaan alsof de weg helemaal afgesloten wordt. Nou, dat is natuurlijk niet zo. Maar het belangrijkste is dat we ons moeten beseffen dat het alleen maar doorgaan laten groeien van het verkeer, dat is een gepasseerd station. In de tussentijd worden er op de N65 wel enkele maatregelen genomen om de verkeersveiligheid te garanderen. Beide partijen hopen dat dat een opmaat is naar definitieve verbeteringen. Dat zou een prachtige introductie zijn naar de 50 kilometer per uur variant. Want dat is wat sowieso een onderdeel is van die verbetering van die beveiliging. Vermindering van stikstof, vermindering van fijnstof. Dus daar willen we ons heel graag bij inzetten. En bijdragen om te zorgen dat dat op heel korte termijn gerealiseerd is. Want veel van die maatregelen zijn dus zoals gezegd meer dan 10 jaar te laat. Laten we niet meer voortbouwen op deze onheilzame weg. Laten we vooral gaan kijken naar een leefbare toekomst voor Vught en het Groene Woud.